Joet, 21 september is het Wereld Alzheimer Day. Maar wat houdt Alzheimer nou precies in? En dementie is een samenlame van wel een stuk of 50 verschillende ziekten van de hersens. Waar het alweer om gaat dat de informatieverwerking in de hersenen net goed is. De ziekte van Alzheimer is dan nog even een vorm van dementie die het meest voorkomt. Maar dementie komt een heel soort voor. En het veroorzaakt de levens van de mensen heel bot, maar ook de levens van de mensen eromheen. En het komt een heel soort voor. En het neemt ik nog bot aan. Alleen hier in Noord-Oost-Friesland denken ze dat het al wel meer dan 800 mensen gaat. En hoe een of 20 zal het mogelijk verdubbelen wezen. Ja, en het doet een heel soort met de mensen en vaak zie je het net. En we vinden het heel belangrijk dat het meer herkend wordt, dat er meer erkenning voor is. En dat mensen op allerlei plakken er beter mee omgaan kunnen en meer begrip tonen van de mensen met dementie en hun mantelzorgers. Om extra aandacht te gaan aan deze ziektes is er een speciaal café. Wij hebben dan een Alzheimer café. En dan nodigen wij mensen uit om daar te komen. En het café is echt bedoeld in de eerste plek voor mensen met dementie. En dan natuurlijk voor de mensen die het om hun heen staan, die het met hun leven, de mantelzorger, de familie, maar ook de boerlui. En maar we nodigen toch vaak voor de mensen van de zorg uit, die bij hun over de vliegen komen, die alles te maken zien in hun werk met mensen met dementie. Wij zorgen eigenlijk wel dat we elke keer een onderwerp hebben. Dan hebben we eigenlijk wel een spreker. En het is echt eerst al bedoeld voor ontmoeting. Mensen maaien daar wezen, mensen die krijgen daar een stukje erkenning, maar er is ook herkenning. Zowel voor de mensen met dementie van wist, er wordt net raar naar die jongen. Als mensen komen, dan ben er altijd vrijwilligers die het voor hun wat te drinken, om een bier, even iets erbij. We hebben tijd van pauze. En ik geniet altijd in de pauze als ik hoe de mensen met elkaar praten en toch hun dingen met elkaar delen. Dan denk ik, oh ja, hier is het voor. Door het coronavirus kan het nog net terug in Dongerheem. Maar organiseren ze 6 oktober het café in de Waadwente te Dokkum. Maar als thema omgaan met dementie. Nou, het doel is wel dat... dat mensen ik antwoord krijgen op hun vragen. Als mensen terug krijgen van nee, het is een ziekte en ze kunnen er echt niks ontwaan, dan kiest je er oors naar Sjen en dan heb je soms ook wel adviezen nodig van ja, maar hoe ga ik hiermee om?